te maar vol, Mr. Lazarus Larry Joe. Ik zie jullie te zeggen, leef naar je dromen, dat is net twee paaien. Als je betrokken is met gangsters en ook met drugs. Of je gaat dood, of je gaat tronk doen. Volg je dromen, volg je intuïtie. Doe goede dingen. Blessings. Hier net lang, hoe je langs leeft voor mijn vangers, die me vol verliefde meevan. Word ik wat denk je Thank you.